In deze video wil ik het hebben over mini-pensioenen. Weet je, we zijn allemaal hard aan het werken om later maar een goed leven te hebben en later van het leven te gaan genieten of ja, niks meer te gaan doen bijvoorbeeld, terwijl het in feite nu ook wel kan. Weet je, als je op het moment dat je gaat ervaren dat je echt die peak performer bent en dat je echt veel dingen gedaan krijgt omdat je gewoon echt deze tips allemaal goed toepast, zul je zien dat je gedurende werkdagen veel meer gedaan krijgt en dat je dan vervolgens eigenlijk ook die tijd dat je niet aan het werk bent hebt om mini-pensioenen te nemen. En wat ik bedoel met een mini-pensioen is dat je vaak korte periodes weggaat en korte periodes leuke dingen doet om te genieten van het leven, maar ook weer op te laden. Ik ben gisteren bijvoorbeeld teruggekomen vanaf Samos. We zijn op vakantie geweest naar Samos en dan zijn we geen 3 weken geweest. Dan zijn we even 5 dagen geweest, gewoon puur om even op te laden. Lekker even te genieten, lekker op het strand te liggen, lekker eten, lekker drinken, een beetje nadenken, een beetje lezen, leuke dingen doen. En wij reizen heel veel op jaarbasis en ik zie dat gewoon echt als mini-pensioen. Ik ga dat niet uitstellen tot later, ik werk me niet helemaal over de kop. Ik probeer dat goed te balanceren, dus echt work hard, play hard. Dus wanneer ik aan het werk ben, hard werken, effectief werken, productief zijn. En wanneer ik niet aan het werk ben, gewoon relaxen, compleet genieten, die batterij opladen. Zodat als die batterij goed opgeladen is, dat ik weer volledig kan gaan knallen. En niet alles uitstellen tot dan later, we leven maar 1 keer. En ja, dus ik zou zeker aanraden om veel mini-pensioenen te nemen, maar dat kun je dus alleen maar doen als je echt effectief bent, als je aan het werk bent. Dus die dingen die gaan volledig met elkaar samen. Veel mensen willen alleen het mooie eruit halen. Die denken, ja Ilko, die zegt je moet op mini-pensioenen. En ja, dat moet je ook doen. Maar als je de helft van de dag zit te Facebook en te Twitter en je mails zit te checken, dan kun je die mini-pensioenen wel vergeten. Dus het gaat erom dat je gewoon effectief bent en dat je vervolgens gewoon ja, batterijen weer kunt opladen met die mini-pensioenen.